Els, hier zitten we weer, dit keer gescheiden van elkaar met een schermpje. Ja, want er is natuurlijk weer het nodige gebeurd vandaag. Ja, vandaag chemo 5 alweer ontvangen. Nou, het ging met heel veel hindernissen vandaag. Mijn aderen die hadden er geen zin in, dus ze hebben 8 keer moeten prikken. Zijn er 1,5 uur mee bezig geweest. Dus ik voel me net een speldenkus op dit moment. Beetje moe. Ja, Maar nou ja, hierna nog 1 chemo te gaan. En dan in januari krijg ik nog 2 keer alleen immuuntherapie. Dus daarin komt het eind in zicht. En dan in april hopelijk duidelijkheid of alle kanker echt weg is. ja. En hoe voel je je er op dit moment onder? Nou, ik voel me moe van de chemo, maar wel hoopvol. We hebben een tussentijds de CT-scan gehad. En nou ja, de behandeling lijkt echt aan te slaan. Mijn lymfeklieren zijn terug naar normale grootte. Waar de uitzaaiingen zaten, daar lijkt herstel te komen. Dus ik ben wel positief. Maar het is ook bijzonder en eigenlijk ook wel weer leuk nieuws. Want jij bent de enige in de televisiegeschiedenis van de Nou, verandering die een remake krijgt, die een tweede deel krijgt, toch? nou, niet de enige. Er zijn er nog 2 mensen voor Oh, gevraagd. Maar inderdaad, van de verandering hebben ze gevraagd voor een tweede uitzending. Ik ben een paar jaar geleden heb ik daar mijn verhaal mogen doen over hoe God mijn leven heeft veranderd. En nu komt er een uitzending over hoe mijn leven nu is. Nou ja, daar is natuurlijk zat over te vertellen. Dus als het goed is, 17 december. Maar die datum is nog een beetje onder voorbehoud. kijk, 17 december. Maar we houden hem een beetje in de gaten. Leuk, Ja, 17 december. Ehm, Nou, u ziet ongetwijfeld hier nu wat foto's voorbij komen hè, van de verandering, de opnames daar. En er zal ongetwijfeld ook iets van in de nieuwsbrief komen, denk ik. we gaan zeker in de nieuwsbrief ook iets vertellen over ja, hoe dat allemaal verliep bij de EO. En ja, mochten er mensen zijn die nieuwsbrief nog niet krijgen, hij komt als het goed is begin december uit, meld je ervoor aan via tftls@gmail.com. Kijk, daar staat hij weer, ons bekende adresje. Ehm, Dan hadden we deze weken ook de gebedsavond, eh, digitaal en fysiek te bezoeken. Ehm, Hoe kunnen mensen zich daarvoor aanmelden? Nou ja, de mensen die in de gebedsapp zitten, die krijgen er een soort linkje voor met alle uitleg. We proberen het ook altijd in de nieuwsbrief te zetten. Maar een mailtje sturen naar dat bekende e-mailadres dat we net noemden, dat kan ook helpen. En het was echt leuk om te zien dat er ook weer mensen bij zaten die er niet altijd bij zijn. Mhm. En iedereen is natuurlijk van harte welkom. Bidden maakt zo het verschil. We kunnen het hard gebruiken. Amen.